duizend beren ernaast. Project schoon gesminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoolzegels vervet. En stuk ook al lang verdeeld. Hebben we samen weer gelachen, gezongen. Een 10 uur gevrongen. Als Lester een leeg gedaan. Zeg, kom maar binnen, zie je kloot. Vuur, 3 dagen kloot. Dan zit je goed, want het is heet. Het je het gezellig druk of afgelaaien vol. Het maakt niet uit, kot je maar bij. Stoer je een kop niet aan die heks, het dikke toet. En schaaf het je nog niet te swing, heel van een snoet. Op een hoek van het buffet kun je snor dat je nog net zo over in van het couplet. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, duizend beren ernaast. Project schoon gesminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoolzegels verwijt. En stuk ook al lang verwijt. Hebben we samen weer gelachen, gezongen. Een 10 uur gevrongen. Als laatste een leeg uur gedaan. Vanaf de deur tot aan de top, dat is een keur wijn. Dat koos ik minstens een keer thee. Wat maakt er uit, want heel de kroeg was smerig bij. Dat is lekker wachten op een beer. Dit zijn de fiches, ja zo hard bevestigd. Je raakt je week geen kwiet in schot, hoe jou ik heb. Maar opeens loopt het buffet, je bestelt het je nog net zo over in van het couplet. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, duizend beren ernaast. Project schoon gesminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoolzegels vervet. En stuk ook al lang verdeeld. Hebben we samen weer gelachen, gezongen. Een 10 uur gevrongen. Op toffels gestaan met de kloon uitgehangen. Als laatste een heel uur gedaan. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. En vuur als schoolzegels vervet. En stuk ook al lang verdeeld. Hebben we samen weer gelachen, gezongen. Een 10 uur gevrongen. Op toffels gestangen. De kloon uitgehangen. Gesjoekeld, genoeten. Het goed heel verschoeten. Als laatste het leeg uur gedaan. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, duizend beren ernaast. Project schoon gesminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoolzegels vervet. En stuk ook al lang verdeeld. Hebben we samen weer gelachen, gezongen. Een 10 uur gevrongen. Als laatste een leeg uur gedaan. Zeg, kom maar binnen, zie je kloot. Vuur, 3 dagen kloot. Dan zit je goed, want het is heet. Het je het gezellig druk of afgelaaien vol. Het maakt niet uit, kot je maar bij. Stoer je een kop niet aan die heks, het dikke toet. En schaaf het je nog niet te swing, heel van een snoet. Op een hoek van het buffet kun je snor dat je nog net zo over in van het couplet. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, duizend beren ernaast. Project schoon gesminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoolzegels verwijt. En stuk ook al lang verwijt. Hebben we samen weer gelachen.
gezongen, een 10 uur gevrongen, als laatste een lied uitgelopen. Vanaf de deur tot aan de top, dat is een keurwijn, dat koos ik minstens een keer thee. Wat maakt er uit, want heel de kroeg was smerig bij, dat is lekker wachten op een beer. Dit zijn de fiches, ja zo hard bewijzigheid. Je raakt de week in kwijt in schot, hoe jou ik heb. Maar opeens loopt het buffet, je bestelt het giet nog net zo overeen van het couplet. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. Een dansje beren ernaast, doe je een schoen geswingt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon, niks van gekkigheid in tieren. En vuur als schoon zich ons verwerkt, als de koek al lang verder hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen, op toffels gestaan met de kloon uitgehangen. Als laatste een heel uur gedaan. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. En vuur als schoon zich ons vervet, als de kook al lang verdeeld hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen, op toffels gestangen, de kloon uitgehangen, gesjoekeld, genoeten, het goed heel verschoeten, als laatste het lied uitgedaan. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. Een dansje berig ernaast, project schoon geswingt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon, niks van gekkigheid heet hier. En vuur als schoon zich ons vervet, als de kook al lang verdeeld hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen, als laatste een lied gedaan. Kom maar binnen, zie je kloofvuur, draai daar kloot, dan zit je goed, want het is heet. Het je het gezellig druk of afgelaaien vol, het maakt niet uit, kot je maar bij. Stoel je een kop niet aan die heks, het dikke toet, en schaaf het je nog niet te swing, heel van de snoet. Op een hoop van het buffet, kun je stoel dat je nog net zo overeen van het couplet. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. Een dansje berig ernaast, project is schoon geswingt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon, niks van gekkigheid in tieren. En vuur als schoon zich ons verwijt, als de kook al lang verdeeld hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen, als laatste een lied uitgedaan. Vanaf de deur tot aan de top, dat is een keurwijn, dat koos ik minstens een keer thee. Wat maakt er uit, want heel de kroeg was smerig bij, dat is lekker wachten op een beer. Dit zijn de fiches, ja zo hard bewijzigheid. Je raakt de week in kwijt in schot, hoe jou ik heb. Maar opeens loopt het buffet, je bestelt het giet nog net zo overeen van het couplet. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. Een dansje beren ernaast, doe je een schoen geswingt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon, niks van gekkigheid in tieren. En vuur als schoon zich ons verwerkt, als de kook al lang verdeeld hebben wij samen weer gelachen. Gezongen, een 10 uur gevrongen, op toffels gestaan met de kloon uitgehangen. Als laatste een heel uur gedaan. Dit is zo schoon, beter gaan we het niet krijgen. En vuur als schoon zich ons vervet, als de kook al lang verdeeld hebben wij
samen weer gelachen, gezongen, een 10 uur gevoelen, op toffels gestangen,